Boa noite, boa tarde, na turco de signos. Awe demo programa de jabierne. Jabierne carga. Awe pa sobra. Awe corsal conhecer. Fazendo sua história, me não te cora de quanto ja. Pero nós zijn algemene maatregelen van bestuur, Rijksbestuur. Riba petition die nos mensen hinderen. Nos recebi esse. Pa sobra nos mensen hinderen. Nós tem ecojones. Die toman ang mes responsabilidade. E na decidir acudir no governo de reino e assinar uma petição para não por ranha na algemene maatregelen van Rijksbestuur. Kunang que tira ora que riba oposição, pero eu sei ora kunang firme e poneta e gabinete regionata e não oposição. Que me di aceita e jabiarna aqui, choque para tu rende of maioria gente que tem reino, para sombra cosco da passatur dia, ni nota cos leuk. Pero sin embargo, nos meser viva kune ku e saki tambe undi e cosnan mas nos cinco viva kune e aceitar maneira nada não passa e seguir cana kunan pa sobra nós vai crescer de verdade. Lagami invitar mi colega Javier para vir saludar vosso e ama vosso boa tarde, boa noite. Javier, boa noite. Javier, você está mute? Sim, awasi, conta aí banana nati, conta com do Juiz. Amiga, bom, aqui tem um tique frio, tu via a noite, de dia, aqui tem um tique frio. De dia tá bom, quanto a noite tem um tique frio, pero amiga, bom, tarde, mas decidi vai. Você drum um tique, não? Só se acabou curva, bom mente. Vamos por um tique fresh. Mas não tá comigo, não, me dá nas conversações na tarde, eu tava nem pouco leu, pero botei back agora aqui, vai sossegar. A mim te queda com manhã, eu disse que a mim tá se coce pouco, nós logo acaba tu coce, a onde eu dei manhã me tá rus, com tranquilidade, entrevistar a noite, depois vim back já domingo para dia sumamente caliente, com nós temos já domingo próximo. Correto. Dia já eu tava perfeito, Shonana me contou bastante tiki, eigenlijk tiki coisa personal, não? Mas mira awe com GSP coende a vacuna, mira nang awe trabalho anto o sábado que mane assim que gosta vai je fácil je simples je lie que também passa word conta bem siga word anto banda je sei como te basic sei botin conseguir ler bota preparar para o programa bem de trabalho bota ler tudo quando eu tava passa a na pessoa para colmo me tava dando just na me te quer basta para mim agora dentro do onde eu vou sair digo governo tem uma visa que olha assim que como agora que palavra uma usa Deus mas começa a deal com né que também passa conta mais assim então depois bota mira o vídeo então é coisa a cansar me marcha op mesmo não o vídeo que a minha menina está Aqui também não para não vai votar. Não, é esperar que ainda não vota para o partido não está de oposição que a obstruir para 21 parlamentário por 30 parlamento. Algo mais perigoso mesmo, sombra o senhor Knops não tem nada de visa. Para matar a democracia, não. Riba nos democracia, e não tem nada de visa, e não tem nenhum direito de dar la nos visa a favor de voto, e não tem nada de entremeter. Então, a mim tá com tu respeito para tu rende, pero aceita a mim seu caráter, a mim tá com oposição a tomar ecos hopi normal. Minuto aí comigo. Ayer nós mencionamos o tópico aqui também, pero gente de opção vai ver avisar-me que na nota papel de tópico ayer, para o luna próximo na lo sali já. Agora aqui me saco tem já luna mais para lá. Gami primeiro nós induzimos invitado, lá gami lá acabou samira. E pida aqui modo que nós está passivo dia como nosso invitado da holandês, modo que nós por start com vez também. Mas kita diz pida aqui por extra. Saludo para ainda de extra, danke para o local que você a aqui. Na Holanda um tremendo interview que você vai publicar. Riba com o senhor Knops.
Ito hoop je bouw. Zitten moet je bouwen. Zitten moet je bouwen para mi pode lá que você escuchele, pero me não está bisa que nunca primeira mira a situação assim aqui, anto eta que de puta minha eleição na Corsau e eta bisa ainda não para não vota para o partido não o obstruir para a senhora Emilio Capriles dentro parlamento. Me diz chegar nessa mês não, me deve dar uma opinião personal. Não me deve evitar uma opinião personal agora aqui, porque nós também temos uma entrevista, pero no próximo programa que nós temos entre nós, eu me dou na minha opinião. Riba essa aqui, então. Qualquer coisa, você não acordar, você não acordar que minha opinião tá. Você diz que o título de minha opinião tá 27. É isso. Lá nós vamos introduzir nos invitados. Sim, Lagami diz bisa biografia chiquito DJ. Ok. Su nombre tá Professor Mr. Gerard Hogers. Het in 50 jaar die dat, het in universitaire opleiding, hoofddocent en hoogleraar, vergelijkend aan strafrecht verbonden aan de universiteiten van Groningen en Oldenburg in Duitsland. Hij houdt zich bezig met veel dingen van koninkrijkrecht en staatsrecht van het Caribische landen. En hij was verbonden geweest aan de universiteiten van Aruba en Curaçao. En ela vive na todos país, na Aruba e Curaçao. Nós invita a meneer para nós para conhecer de mais tocante a situação de Coho, Reino, tudo isso na relação, pero agora surge a situação aqui. E nota a mim também está sueldo maneira que vier visa. Correcto. Sueldo conosco, mas o quem mais me para para conhecer aqui que coisa que passa awe. E nós também aproveitar esse item. Lá nós temos ele bombini, lekker bineriba. Goedenavond, Gerard. Goedenavond. Ik heb ongeveer 20% gevolgd van wat jullie de afgelopen 5 minuten tegen elkaar zeiden. Hè? Net ongeveer de rode draad. Oké, misschien om zeker te weten van dat 20%, misschien kan je ons vertellen, wat heb je wel gesnapt? Nou, je had op een gegeven moment over het weer. Dat het redelijk aan de frisse kant was. Terwijl ik dacht, nou, 2 weken geleden was het veel kouder. Vervolgens ging het een tijd lang over Knops en over zijn stemadvies. En over wat hij gezegd had ten aanzien van het niet op de oppositie stemmen. En terwijl jullie daarover bezig waren, heb ik er nog even een paar gedachten over geformuleerd. Maar daar kunnen we straks nog wel even over hebben. Nou, prima. Misschien is het handig om daar dan te starten. Wat zijn jouw gedachten over de uitlatingen van de heer Knops? Nou ja, het is natuurlijk vrij merkwaardig dat... kijk, hij zal ongetwijfeld zeggen dat hij dit in privé zegt. Hè, dat het zijn persoonlijke opvatting is. En ja, god, natuurlijk mag Raymond Knops, net als elke andere burger van dit koninkrijk, een opvatting hebben over de beste partij om op te stemmen in elk deel van het koninkrijk. Alleen de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties heeft zo'n opvatting wat mij betreft niet. Hè, ja... Dit soort dingen als zeg je natuurlijk altijd in functie, want je hebt die functie. En wat daar nog een keer bij komt, en dat vind ik wat het eigenlijk nog iets ingewikkelder maakt, is dat door dit te zeggen, zegt hij dat de regering van het Koninkrijk iets vindt. De regering van het Koninkrijk vindt dat partij A en B gelijk hebben en partij C en D niet. En omdat de regering van het Koninkrijk dat vindt, bij monden van de verantwoordelijke bewindspersoon, betekent dat de bevoegdheid die ze nu aan de gouverneur gegeven hebben, ja, dan ook in dat licht komt te staan. Terwijl de gouverneur natuurlijk, dat is wat ik net erbij bedacht, de gouverneur moet natuurlijk te alle tijden buiten politieke discussies blijven. Als Knops zoiets zegt, ja, iedereen gaat dit aan elkaar koppelen. Deze algemene maatregelen van Rijksbestuur heeft dus te maken met het feit dat de Nederlandse bewindspersoon en daarmee de regering van het Koninkrijk iets vindt van dit geschil. En niet iets juridisch, maar iets politieks. En ja, daarmee betrek je de gouverneur eigenlijk in zo'n... Ik vind het heel onhandig en heel dom.
Ik heb een vraag. Want vanmiddag in Nederland, vanmorgen in Curaçao was een hele consternatie. Want men had zoiets van, hoe kan dit gebeuren? De regering in Nederland is dimensionair. En hoe kan dit gebeuren dat hun dan toch zoiets kunnen tekenen of geven? En daarna was er een uitleg van, ja, de gouverneur heeft de koning direct gevraagd. Anderen zeggen van, nee, dat klopt niet, dat kan niet. Hoe gaat dit in zijn werken in werkelijkheid? Ja, nou ja, kijk, ik weet natuurlijk niet wat er precies achter de schermen gebeurd is. Wat ik weet is dat al een aantal dagen geleden, kijk, vorige week al, het op tafel gekomen is. Voor zover ik weet, komt het bij de regering vandaan, de Curaçaose regering. Wat op zich ook al uniek is, voor zover ik weet, is het de eerste keer in de geschiedenis van het Koninkrijk dat de regering van een land zelf vraagt om een algemene maatregel van Rijksbestuur op grond van artikel 51 van het statuut. Dus de mogelijkheid om in te grijpen in de autonomie van een land. Dat is bij mijn weten nog niet eerder gebeurd. Dus dat is al. Dat maakt het natuurlijk ook voor Den Haag makkelijker om het te doen. Het is de regering van Curaçao die erom vraagt. Dat is het bevoegde gezag in Curaçao. En die regering zegt, luister, wij krijgen het zo niet meer voor elkaar. Den Haag, we zouden graag willen dat u de mogelijkheid gebruikt die het statuut biedt. Dat maakt het ingrijpen voor Den Haag een heel stuk minder politiek. Ja, Knops heeft dat dus wel weer een beetje verpest wat mij betreft door dus dit te zeggen vanmiddag. Maar in essentie kun je het dus dan verkopen als een veel neutralere. Want wat je er verder ook van vindt, dit is de bevoegde regering op Curaçao. Dit zijn de bevoegde ministers. Dit is de bevoegde minister-president. Nou, die vraag die zegt, Curaçao zelf is niet in staat om dit probleem op te lossen. Koninkrijk, doe iets. Nou, dat maakt het makkelijker om. Sowieso maakt het feit dat het Nederlandse kabinet demissionair is niet zo gek veel uit. Er wordt wel eens gezegd, de regering van het Koninkrijk is nooit demissionair. Want ja, als de Nederlandse ministers demissionair zijn, dan zijn de gevolmachtigde ministers dat niet. En als de gevolmachtigde ministers het zijn, die zijn het ook nooit alle drie tegelijk. Dan zijn de Nederlandse ministers. Dus de regering van het Koninkrijk is nooit demissionair. De Nederlandse ministers zijn demissionair. Maar dat maakt voor de uitoefening van de statutaire bevoegdheden in principe niet uit. En zoals ik al zei, het wordt nog wat makkelijker omdat het verzoek nu uit Curaçao zelf komt. Dit verzoek en dit toediening van de vraag eigenlijk aan de regering van Curaçao, komt het op de naam van de regering van Curaçao te staan? Dus laten we zeggen, het komt op de naam van kabinet Ruggenaat te staan, of komt het op de naam van de oppositiepartijen in de Staten te staan? Want men beweert dat de algemene maatregelen van Rijksbestuur is op de oppositiepartijen van de Staten en niet op de kabinet van Ruggenaat. Wat bedoel je precies met op de naam van? Wat bedoel je daarmee? Wie is verantwoordelijk voor? Wie is verantwoordelijk voor wie? Ja. Nou ja, juridisch is dat makkelijk natuurlijk. Laten we zeggen, Ruggenaat zei woensdag nog, ze hadden in de ministerraad het erover gehad, in Forti. Nou ja, toen heeft hij het nog even aangehouden en hij heeft vanochtend dus het verzoek aan, of vannacht, Curaçaose tijd, het verzoek aan Den Haag gericht om dit te doen. Dus juridisch is de regering hier verantwoordelijk voor. De regering van Curaçao is degene die, en de regering van het Koninkrijk is verantwoordelijk voor het nemen van de maatregel. Maar dat is een ander verhaal natuurlijk dan de politieke verantwoordelijkheid. De politieke verantwoordelijkheid berust in belangrijke mate bij de Curaçaose oppositie, omdat die weigert mee te werken aan het installeren van een statenlid. Dat zorgt voor een onmogelijke situatie in het parlement. De rechter weigert in te grijpen. De politiek komt er niet uit. Ja, dan moet er op een gegeven moment iets gebeuren. Er moet een... Maar het moet iets gebeuren. Maar we staan nu 3 weken voor een verkiezing. Ja. Moesten wij dit echt doen? Of konden wij ook zeggen, nee, we schakelen nu artikel 43. Meneer Ruggenaat, die gaat naar de gouverneur en die zegt van, ik heb geen steun meer in het parlement, want het zijn 10 in plaats van 11 leden. Is dat niet mogelijk? Of was dat niet mogelijk? Nou ja, dat is oneigenlijk. Kijk, dat is rekenkundig waar, maar het slaat politiek en juridisch eigenlijk nergens op. De staatsregelingen en de kiesverordening zijn heel helder. Er zijn in 2017 verkiezingen gehouden. Die leiden tot een bepaalde zetelverdeling. Als een lid van een
fractie uit de Staten aftreedt, dan zegt de kiesverordening, dan komt het volgende lid op de lijst van die partij in aanmerking voor die zetel. De kiesraad benoemt zo iemand, dan is er een rechtsplicht op de Staten om de geloofsbrieven te onderzoeken en zo iemand te benoemen. Het is niet zo dat de oppositie de bevoegdheid heeft om te zeggen, daar gaan we gewoon niet aan meewerken. Dat is eenvoudigweg inconstitutioneel handelen. Dat is ongrondwettig wat de oppositie op Curaçao doet. Want de verkiezingsuitslag was helder. De kiezer heeft de vorige keer gesproken. Die heeft deze zetels aan de PAR toebedeeld. Dus de PAR heeft daar recht op. Bij de volgende verkiezing worden de kaarten opnieuw geschud. Dat is waar. Maar tot die tijd is dit de zetelverdeling. En moet de PAR dus in staat gesteld worden die zetel ook in te nemen. Als de oppositie weigert daar aan mee te werken, is dat, wat ik al zei, dat is obstructie. Dat is inconstitutioneel handelen. Dat is buitengewoon kwalijk. Het is een fundamentele aanval op de democratie. Want het tast het actieve kiesrecht van de Curaçaose kiezer aan. En het passieve kiesrecht van degene, ik ben haar naam nu even kwijt, van de mevrouw die nu gekozen is. Die heeft simpelweg grondwettelijk recht op deze zetel. Ja. En dus nee, Ruggenaat heeft geen minderheid. Hij heeft een meerderheid. Alleen die zetel moet ingenomen worden. En precies als dat de leden van de PAR de plicht hebben om mee te werken aan het toedelen van zetels aan de oppositie, zo geldt het omgekeerd ook. Oké, dan wil ik even gaan naar het hiervoor. Misschien kunnen wij van daaruit ook even terugblikken. Want binnen de PAR had een of andere, meneer Ayoubi, die zei van, ik wil niet meer lid zijn van de PAR, ik wil niet meer lid zijn van deze staten, ik neem je ontslag direct in. En daar hadden ze een beetje onderhandeld, en 2 weken of zoiets, dat hij wegging. Waar is de verantwoordelijkheid van de meerderheid in de Staten om te zorgen dat altijd een meerderheid blijft? Konden ze niet... Ik snap wat je bedoelt. Ja, die garantie heb je nooit. Want wat daar natuurlijk weer doorheen speelt, is dat weliswaar een volksvertegenwoordiger gekozen wordt op de lijst van zijn partij. Dat is zo. Maar ja, je hebt op basis van de Nederlandse grondwet en ook op basis van de staatsregeling van Curaçao, en zoals het heet, een vrij mandaat. Je hebt elke politicus, of elk statenlid, vertegenwoordigt alle Curaçaoenaars. Dat zegt de staatsregeling ook. De staten vertegenwoordigen het gehele volk van Curaçao. Juridisch zit je er niet namens je partij. Juridisch zit je er namens iedereen. Dus ja, een volksvertegenwoordiger kan zeggen, luister, ik kan me niet langer verenigen met mijn partij. Ik ben het daar gewoon niet meer mee eens. En ik ga weg. Dan kun je je zetel meenemen. Of je kunt je zetel opgeven. Als je je zetel meeneemt, elke politieke partij, ook in Nederland, begint dan altijd te roepen over zetelroof. Dat is, met name op Sint Maarten weten ze er alles van. Dat noemen ze chipjumping. Daar gebeurt het bij wijze van spreken 3 keer per week. Ik overdrijf nu een beetje, maar jullie begrijpen wat ik bedoel. Sint Maarten heeft hier heel veel last van. Ja, daar is juridisch niet zoveel aan te doen. Je bent als volksvertegenwoordiger de vertegenwoordiger van iedereen. Niet van je eigen partij. Dus als je je zetel meeneemt, en dat kan dus betekenen dat daardoor een coalitie of een partij zijn meerderheid verliest. Daar kun je niet zoveel aan doen. Ja, je kunt roepen dat het allemaal schandalig is en zo, maar juridisch is daar weer niks aan te doen. Dat maakt het een beetje ingewikkeld. Wat ik net zei, je wordt gekozen op de lijst van een partij. Volgens de kiesverordening, de volgende op de lijst van die partij heeft die zetel. Maar als hij in het parlement zit, zit hij daar formeel niet meer namens die partij. Veel mensen vinden dat moeilijk om te begrijpen. En dat is ook wel moeilijk om te begrijpen. Je komt erin omdat je op de lijst van een partij gestaan hebt. Maar zit je erin, dan zegt de staatsregeling, formeel zit je niet namens die partij in het parlement, maar namens iedereen. Ook namens de mensen die niet op jou gestemd hebben. Dus die zetel is van jou. Niet van de partij die jou op de lijst had staan. En die spanning hebben we in Nederland natuurlijk precies zo. En niet alleen in Nederland en in Curaçao, maar ook in Duitsland en in Frankrijk en in België en in Italië. Dat is overal zo. Overal waar partijen bestaan, zie je dit punt. Ja, ik heb een vraag van een kijker gekregen via de WhatsApp. Die luidt als vraag aan de meneer: is het niet zo dat als ze niet uitkomen, moet de regering ontslag indienen? Dat doen ze hier in Nederland toch wel? Jawel, als je je meerderheid kwijt bent. Maar wat ik daar straks uitlegde, het is niet waar dat de coalitie zijn meerderheid kwijt is. De coalitie heeft gewoon 11 zetels. Alleen de oppositie weigert ervoor te zorgen
dat die 11e zetel ingenomen kan worden. Terwijl dat wel moet. Wat ik net al zei, dat is, nou ja, deze mevrouw is de volgende op de kieslijst van de PAR. En komt dus gewoon voor de zetel in aanmerking. Heeft daar gewoon recht op. Op basis van de Curaçaose wet. Dus de regering heeft niet zijn meerderheid verloren. De regering heeft gewoon een meerderheid. Alleen de oppositie weigert mee te werken aan de benoeming van een statenlid om dat ook te effectueren. En wat ik al zei, dat mag dus niet. Ja, ik heb een vraag hier van een van onze volgers, Henry Isenja, die vraagt: wat voor repercussies heeft de aanwijzing bijvoorbeeld voor de 10 leden van de oppositie, omdat hun namen in de aanwijzing zitten? Is dat een probleem dat een van hun later als minister benoemd wordt, bijvoorbeeld? Goeie vraag. Ja, ik bedoel, vragen zijn altijd goed, maar dit vind ik ook een hele goede vraag. Ik zei net, het is inconstitutioneel. Maar het is geen ambtsmisdrijf. Je kunt hier niet strafrechtelijk voor vervolgd worden. Het is in strijd met de eed van trouw die je aan de staatsregeling aflegt als statenlid. Deze 10 oppositieleden handelen in strijd met hun eed of hun belofte dat ze de staatsregeling zullen onderhouden. Dat is kwalijk en dat is moreel verwerpelijk, maar het is niet strafbaar. En nou ken ik de Curaçaose landsverordening die gaat over het screenen van ministers onvoldoende om zeker te weten dat daar alleen ambtsmisdrijven in staan. Maar ik kan het me wel voorstellen. Dus dat het dus alleen over ambtsmisdrijven gaat en dat in die zin dit dus niet een formeel beletsel is om een minister te benoemen. Dat gezegd zijnde is het natuurlijk wel voorstelbaar dat aangezien nu vastgesteld is dat deze 10 parlementariërs hun eed van trouw aan de staatsregeling geschonden hebben. En wat mij betreft, dat is echt zo. Kun je je voorstellen dat de gouverneur of een volgende gouverneur, die geconfronteerd wordt met de vraag, ga ik deze persoon benoemen, zegt, nou dat weet ik nog niet. Want als ik deze persoon tot minister benoem, gaat hij opnieuw een eed of belofte op de staatsregeling afleggen. Maar de vorige keer was het niks waard. Is dit een betrouwbaar genoeg persoon om te noemen tot minister? Dat heeft op Aruba ook een keer gespeeld, eind jaren 90, dat de gouverneur Koolman uiteindelijk weigerde om de neef van Betico, hoe heet ik alweer, Hubbeltebub Kroes. Hij is nu ook minister. Ik kan even op zijn voornaam komen, Gilbert. Om die tot minister te benoemen. Omdat hij vond dat die man te veel in opspraak was geraakt in zijn vorige ministerspost. En dat is toen, dat was eigenlijk de eerste keer dat de gouverneur weigerde om een minister te benoemen. En dat dus aan Den Haag voorlegde. En daar is Koolman toen ook in gesteund door de Koninkrijksregering. Zoiets zou weer kunnen gebeuren. Dat de gouverneur met haar petje op, de huidige gouverneur, met haar petje op van orgaan van het Koninkrijk zegt, ja, dit vind ik te problematisch. Dat wil ik niet geheel uitsluiten. Wauw, ik moet eerlijk zeggen dat wij een andere kant van het verhaal eigenlijk horen. En ik ben heel blij ermee, want deze kant van het verhaal hoor je niet vaak. Nee. Dus dat wij eigenlijk goed de dingen eigenlijk op een rijtje kunnen zetten, de goede informatie kunnen horen, zodat wij de juiste beeldvorming kan krijgen van de situatie. Maar nu is het zo, de regering die heeft alleen maar nog 2-3 weken. En iedereen die was eigenlijk een beetje huiverig erover, van dat ze willen eigenlijk die steun van de 21ste lid krijgen om hun plannen en hun dingen eigenlijk doorgevoerd te krijgen, maar het heeft niks mee te maken met echte juiste regering en al die dingen. En de oppositie heeft dat ook eigenlijk gebruikt. Weegt dat niet in deze situatie? Ja, het lastige is dat je... Ik snap natuurlijk hoe je bij de gedachte kunt komen, ja, maar dit kabinet heeft nog maar 3 weken te gaan. Maar dat is natuurlijk niet waar, hè? Over 3 weken zijn de verkiezingen. Dat klopt. Dus over 3 weken biedt Ruggenaat met zijn ministers netjes een ontslag aan. Gaan we even vanuit, hè? Netjes een ontslag aan de gouverneur. Hij gaat langs. Hij biedt het ontslag van zijn ministers aan.
En wat gebeurt er dan? Dan zegt de gouverneur, meneer Ruggenaat, ik houd uw ontslag in beraad. Bent u bereid in het belang van Curaçao de lopende zaken waar te blijven nemen? Oftewel, het kabinet Ruggenaat wordt dan demissionair. Daarmee verliest het natuurlijk een deel van zijn politieke slagkracht, maar het kabinet gaat niet weg. Het kabinet gaat pas weg als er een nieuwe regering is. Nou, die nieuwe regering zal vast aan moeten treden op basis van de verkiezingsuitslag. Ja, dat kan vrij snel gaan. Het kan ook langer duren. En hoe langer het duurt, hoe langer het demissionaire kabinet Ruggenaat in functie moet blijven. Ja. Dus het kan ook zo nog maar 2-3 maanden duren. Kijk, het absolute schrikbeeld van iedereen, dat zal op Curaçao niet gebeuren, maar het absolute schrikbeeld van iedereen is België. Na de vorige Belgische verkiezingen duurde het meer dan 500 dagen voordat er een nieuwe regering kwam. Dan ben je dus dik 1,5 jaar bezig. Ja, nou, klopt. dat is absurd, maar dat is België, daar kan alles. Maar ik bedoel, dat zal op Curaçao niet gebeuren. Maar ik wil maar zeggen, je weet niet van tevoren hoe lang een demissionair kabinet nog blijft zitten. Dat kan nog best een aantal weken, of misschien zelfs wel 2-3 maanden nog duren. Maar de demissionair kabinet die kan langer blijven zitten met een nieuw parlement. Dat is toch Zeker. zo? Zeker. Ja. Dus en met dat nieuwe parlement is er natuurlijk een hele rare verhouding. Want het is de regering die gevormd is op basis van de vorige verkiezingsuitslag. Maar ja, zolang partijen nog met elkaar onderhandelen over een nieuwe regering, is die er nog niet. Het land moet toch bestuurd worden, dus de vorige ministers gaan dan nog door. Ze kunnen niet meer echt naar huis gestuurd worden door het nieuwe parlement, want ja, ze hebben al ontslag genomen. Op hun beurt kunnen ze niet echt veel doen, want het nieuwe parlement steunt hun niet. Dus het beperkt zich een beetje, dat is in Nederland natuurlijk ook zo, tot het waarnemen van de lopende zaken. Het ongelukkige is alleen dat, laten we zeggen, wat dat betreft is het natuurlijk heel interessant dat de verkiezingen op Curaçao en Nederland vrijwel samenvallen. Gebeurt niet vaak, maar nu wel. Er zitten maar 2 dagen tussen. Dus in de onderhandelingen over de uitvoering van die landspakketten heb je dus straks te maken met 2 demissionaire kabinetten. Aan deze kant en in Willemstad. Dat is natuurlijk een beetje wonderlijk, maar ja, dat is wel wat het straks wordt. Dan wil ik even... Maar dan wil ik wel, want mijn vraag was, de oppositie beweert en de mensen beweren van, omdat 3 weken alleen tot de verkiezingen zijn, of het wel de moeite waard is om iemand te benoemen. Ja, weet je... Tel dat. Nee, je kunt die vraag best stellen, maar juridisch is het onzin. In de eerste plaats moet je natuurlijk bij zeggen, het is nu nog maar 3 weken, maar dit spelletje wordt al een tijdje gespeeld. Het is vorig jaar zomer ook al een tijd lang gespeeld. Nou, toen zat het kabinet Ruggenaat nog volop in de zaal en waren er nog lang geen verkiezingen. Toen deden ze het ook al. Dus in die zin is het ook onzin om nu te zeggen van, ja, maar over een paar weken. Bovendien, het doet er niet toe. De kiesverordening schrijft gewoon voor wat er moet gebeuren. Het is gewoon vastgelegd in de wet hoe het werkt. En daarbij zegt de kieswet, de Curaçaose kiesverordening niet, ja, als het 3 weken voor de verkiezing is, dan hoeft het niet meer. Zo werkt het gewoon niet. Je moet deze, ook al is het nog maar voor een paar weken, deze mevrouw moet gewoon benoemd worden en moet als statenlid aan de slag kunnen. Ik krijg net iets te binnen en ik wilde u daarover vragen. Want in 2017 hadden wij ook een geval dat de gouverneur eigenlijk ook, laten we zeggen, de macht of de toewijzing van Nederland had gekregen om in te grijpen, om de verkiezingen onder haar hoede te nemen. Ja. En laten we eerlijk zijn, het gaat om dezelfde clubje van de oppositiepartij. Ja. Oppositie mensen in de Staten. Nu hebben ze weer een soort, een soort algemene maatregelen van Rijksbestuur weer gekregen. Tel dat zwaar voor deze mensen, want het gaat om dezelfde mensen. Ja, nou ja, kijk, het vervelende is dat deze mensen dus laten zien dat ze op een bepaalde manier, het spijt me dat ik dat moet zeggen, maar de democratie niet serieus nemen. Dat is toch, of althans, de spelregels van de democratie niet serieus nemen. De vorige keer was dat, kijk, je kunt er van alles van vinden, maar op basis van de staatsregeling heeft de regering van Curaçao
gewoon de bevoegdheid om het parlement te ontbinden en verkiezingen uit te schrijven. Dat is gewoon een bevoegdheid uit de staatsregeling. Nou, die gebruikte het kabinet de vorige keer. Ja, en toen de oppositie dus het kabinet naar huis gestuurd had en een interimkabinet probeerde ze dat terug te draaien. Ja, dat mag niet. Dat kan niet. Zo werkt het gewoon niet. Jij kunt de regering naar huis sturen, de regering kan jou naar huis sturen. Zo werkt het. Dat is de verdeling van bevoegdheden. En als je dat niet meer wilt, moet je een andere staatsregeling maken. Kan ook, hè? Het staat Curaçao volstrekt vrij om een andere staatsregeling te maken. Binnen de grenzen van het statuut, maar dat mag. En je zou dit best anders kunnen regelen. Maar zolang deze staatsregeling geldt, zijn dit de spelregels. En de vorige keer probeerden inderdaad de huidige oppositiepartijen ook om onder die spelregels uit te komen. Op basis van oneigenlijke argumenten. Nou, toen moest het Koninkrijk ook al ingrijpen, omdat wat daar gebeurde was ook echt volledig in strijd met de constitutie. En dat gebeurt nu dus weer. En dat is heel ergerlijk dat diezelfde mensen dus, het spijt me dat te moeten zeggen, maar weer zich gewoon weinig aantrekken van de geldende regels van het Curaçaose staatsrecht. Moeten wij dan een reformatie krijgen in de staatsregeling dan? Om deze dingen eigenlijk goed of recht te zetten? Want als wij zo blijven, die hele gedoe van autonomie en de staatsregeling en al die dingen, koningsrijksregering en al die dingen, moet het zo blijven? Wordt het niet dan de tijd dat wij eigenlijk een echte reformatie gaan krijgen? Of moet er dan niet de tijd komen dat wij eigenlijk een juist besluit nemen dat deze autonomiegedoe niet eigenlijk werkt? Ja, kijk, dat is wel een politiek oordeel. Daar gaat wat mij betreft de bevolking van Curaçao echt helemaal zelf over. De laatste keer dat de bevolking van Curaçao zich hierover uitgesproken heeft, in een referendum, heeft de bevolking van Curaçao bij meerderheid van stemmen gezegd dat ze 2 fundamentele beslissingen wilden nemen. A, we blijven binnen het Koninkrijk. En B, we doen dat als autonoom land. Nou, zolang... Ja, maar het was heel dun, hè? Die verschil was minimaal. Ja, oké. Maar het is niet zo dat er, laten we zeggen, dat daar tegenover een enorm grote groep stond die wel wilde dat Curaçao of onafhankelijk werd, of, laten we zeggen, zoals Bonaire onder Nederland ging vallen. De andere opties waren wel bijna de helft, maar die waren onderling wel verdeeld. Dus het is wel zo dat, de significant grootste groep wilde dit. En, zolang er geen nieuw referendum gehouden wordt waarin, een andere beslissing getroffen wordt, zou ik zeggen, is dit wat het is? Maar dat is natuurlijk altijd zo. Als je autonoom wilt zijn, dat brengt vrijheid met zich mee, maar dus ook verantwoordelijkheid. Het betekent dat het zou niet zo moeten zijn dat politici op Curaçao een eed of een belofte van trouw aan de staatsregeling afleggen en ondertussen in hun achterhoofd denken, heel die staatsregeling zal allemaal wel. Dat is gewoon niet fatsoenlijk. Dan moet je niet de politiek ingaan. Als je op Curaçao politicus wilt worden, en dan heb je het volste recht om te zeggen, ik wil de staatsregeling veranderen. Daar is een procedure voor. Als je 2/3 meerderheid krijgt in de Staten, kun je dat doen. Zolang je die 2/3 meerderheid niet hebt, geldt deze staatsregeling met deze regels en moet je je daaraan houden. Oké, ik wil even teruggaan naar 2016. Ja. 2017, sorry. Toen de overheid van meneer Koeiman de meerderheid niet meer had. Ja. En er was een meerderheid gevormd binnen een paar uren. Ja. Die waren naar de gouverneur geweest. Ja. En die hadden aangegeven van, we hebben hier de meerderheid. De gouverneur koos toch op dat moment om richting nieuwe verkiezingen te gaan. Was dat niet de mogelijkheid nu? Was dat nu niet de mogelijkheid om te zeggen van, er is nu, ik zie geen meerderheid in de Staten. Kunnen wij even kijken of checken of er wel ergens anders een meerderheid is? Was dat een optie? 2 dingen daarover. In 2017 had de gouverneur geen enkele andere keuze dan te doen wat ze deed. Omdat, dat is wat ik daar straks zei. Dus er was in de Staten de mogelijkheid voor een alternatieve meerderheid. Maar de president Koolman en zijn ministers hadden besloten dat ze de Staten wilden gaan ontbinden. Klopt. En die bevoegdheid heeft de regering. En het spelletje werkt zo, hè. De ministers zijn verantwoordelijk voor de gouverneur. Dus als de ministers bij de gouverneur komen en zeggen, excellentie, wij hebben besloten als ministers dat we de Staten willen ontbinden, dan kan de gouverneur niet zeggen, kunnen jullie wel vinden, maar dat gaan we niet doen. Want het zijn haar ministers die voor haar verantwoordelijk zijn.
zo werkt een democratie. De ministers leggen verantwoording aan van de staten. De ministers worden democratisch gelegitimeerd. De gouverneur uiteindelijk niet. Het behoudt dus voor zover het gaat om die moeilijke situatie van de belangen van het koninkrijk. Maar voor het overige geldt, de gouverneur moet doen wat haar ministers haar vragen. Normaal gesproken. Dus in deze context, kijk, had Koelman niet om ontbinding verzocht, dan was het een heel ander verhaal geweest. Dan had de gouverneur toen kunnen zeggen, oké, maar er is een meerderheid in de Staten voor een andere coalitie. Nou, laat ik eens gaan kijken of die mensen een kabinet kunnen formeren. Alleen, er was al besloten door de regering, door de ministers, dat er ontbonden zou worden. Die bevoegdheid is er. De ministers hadden besloten die bevoegdheid uit te oefenen. Ja, dan kan de gouverneur niet meer zeggen, daar ga ik overheen. En ik ga toch met die leden, want het zijn haar ministers die voor haar verantwoordelijk zijn. Zo kan haar constitutionele positie niet zijn dat ze zich dan losmaakt van de ministers en zegt, jongens, dat kunnen jullie nou wel willen, maar ik ga iets anders doen. Dat is een zo fundamentele aantasting van de democratie, dat gaat niet. Ja. Dus daarmee was het gegeven dat er verkiezingen zouden komen. En om dan even terug te komen op de situatie nu, ja, ik heb het dan eigenlijk al eerder gezegd. Nee, het is dus niet zo dat het kabinet geen meerderheid meer heeft. Het kabinet heeft wel een meerderheid. Het kabinet heeft een meerderheid van 11 zetels in de Staten. Eén van die zetels kan nu niet ingenomen worden. Maar die is er wel. Dit kabinet heeft gewoon een meerderheid. Oké. Wat zegt u op deze vraag? Meneer de professor, een hele belangrijke vraag. Hebben wij hier te maken met het feit dat kabinet Rutte het groep van de oppositiepartijen niet geloof vertrouwt en hun vrienden, paar man van het kabinet blindeloos steunen? Of praten we hier over een vaststelling? Een vaststelling. Een goede vraag ook. Nou kijk, het lijkt me helder. Ik geloof niet dat dat een groot geheim is. Dat de meeste politici in Den Haag liever zaken doen met de PAR dan met Corsau Nostour. Dat is geloof ik niet een groot geheim. Dat neemt niet weg dat als Corsau Nostour de volgende verkiezingen wint en Amparo dos Santos minister-president wordt, Rutte het gewoon met hem zal moeten doen, hoor. Ik bedoel, dat is ook wat het is. Want het Curaçaose volk beslist namelijk wie er op Curaçao regeert en niet Rutte. Maar ja, en dat heeft niet alleen te maken met het feit dat, laten we zeggen, Nederlandse politici, nou ja, en dat kun je op zich Nederlandse politici ook niet kwalijk nemen, liever werken met een Curaçaose politicus die Nederland wel ziet zitten, dan met een Curaçaose politicus die Nederland niet ziet zitten. Ik bedoel, ja, dat is op zich ook niet zo heel raar. Maar daar komt dus wel bij, wat ik daar straks zei, dat de huidige Curaçaose oppositie, en het spijt me dat te moeten zeggen, nu al een paar keer heeft laten zien, ja, dat ze gewoon de constitutie niet echt serieus nemen. En dat is wel een probleem. Ja, maar de oppositie die heeft ook het gevoel dat hun ook niet wordt serieus genomen door eigenlijk de huidige voorzitter van het parlement. Hun dienen hun aanvragen in, hun maken ook hun voorstellen van wet in, maar, hun doen ook hun best, maar de dingen worden niet opgeroepen. Maar ze willen wel van de oppositie bijdrage hebben wanneer het hun goed uitkomt. Dat is ook niet terecht, toch? Kijk, ik snap waar dat vandaan komt, maar dat is het verschil tussen, laten we zeggen, politiek bedrijven en staatsrecht. Laten we zeggen, je kunt niet reageren op het feit dat je politiek niet serieus genomen wordt door iets te gaan doen wat ongrondwettig is. Dat is het verschil waar we hiermee te maken hebben. Ik snap die emotie, die begrijp ik wel. Maar ja, er is toch verschil in hoe je daar tegenaan kijkt. Dat gezegd zijnde, kijk, ik vind al heel lang dat een van de grote problemen van de Antilliaanse politiek, want het is namelijk niet alleen een Curaçao's probleem, het is ook een Sint-Maartens probleem en het is een Arubaans probleem, dat de voorzitter van de Staten in de praktijk functioneert als een verlengstuk van de regering. Ja. Daar moeten Aruba, Curaçao en Sint Maarten echt een keer mee ophouden. Want dat zorgt ervoor dat het parlement dus de facto een beetje gaat functioneren als een soort van verlengstuk van de regering. En dat is niet de bedoeling van een parlement. Een parlement moet de regering controleren. Juist. En ik weet wel, tuurlijk, in Nederland gaat het ook lang niet altijd even denderend. Tuurlijk, is ook zo. In Nederland gebeurt het ook met regelmaat dat de oppositie dingen wil. En dat de regeringspartijen, in dit geval met z'n vieren, lekker zeggen, nou, prachtig dat jullie dat vinden. Doei, wij hebben de meerderheid, gaan we gewoon niet doen. La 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 la. Gebeurt hier ook, hè. Maar dat gezegd zijnde, de bedoeling is dat het parlement
als geheel de regering ook wel echt controleert. En als de voorzitter van de Staten, die de vergaderingen bij elkaar kan roepen, die kan besluiten dat vergaderingen geschort worden. Die gaat over de stemvolgorde enzovoort. Als die zich in de praktijk opstelt als een soort van, de 8e minister. Ja, dat is niet oké. En dat zou echt, dat vind ik al jaren, ik heb er ook wel eens wat over geschreven, dat zou echt op moeten houden. Dus eigenlijk als we een president van het parlement krijgt die het nut zien van haar of zijn werk, zou er veranderingen kunnen komen. Ja, kijk, als je nu naar Nederland kijkt, de afgelopen jaren is de voorzitter van het parlement, mevrouw van de Tweede Kamer, mevrouw Ariep geweest. Die is van de Partij van de Arbeid. Die partij zit in de oppositie. Ja. Maar zij is wel de voorzitter van de Tweede Kamer. Gekozen door de leden van de Tweede Kamer. Maar daar wil ik toch wel even, want dat is even voor de kennis van ons allemaal. Hoe komt het dat het in Nederland wel kan en op de eilanden niet? Ik denk dat het onder andere iets te maken heeft met het feit dat, en dat is is een beetje een technisch verhaal wat ik nu moet vertellen, maar bear with me zou ik willen zeggen. Als je even terugdenkt aan de situatie toen de Nederlandse Antillen nog bestonden. Toen hadden de eilanden allemaal hun eigen eilandsraad. Ja, klopt. Curaçao ook. En dat was natuurlijk altijd een beetje een van de redenen waarom de Antillen afgeschaft zijn, is dat het natuurlijk een beetje idioot was dat op Curaçao de Staten van de Antillen zetelden met 22 leden. En dan ook nog een keer de eilandsraad van Curaçao met 21 leden. Dat heeft altijd natuurlijk iets wonderlijks gehad. En die staten zaten dan, eerst 12 en later 14 leden van Curaçao. Die een beetje zaten te dubbelen eigenlijk met die 21. Maar goed, hè, dus dat was. Maar die eilandsraad functioneerde ongeveer op de manier waarop in Nederland gemeenteraden functioneerden vroeger. Ja. Het was ook ongeveer het equivalent ervan. Hè? Het was de gemeenteraad van Curaçao, zou je kunnen zeggen, de eilandsraad. Nou, en de gedeputeerden, die waren bijna altijd lid van de eilandsraad. En als er dus een eilandsverordening in stemming was gebracht, dan stemden die gedeputeerden gewoon mee. En de gedeputeerden, zo werkte dat in Nederland trouwens ook. Hè? De wethouders waren in Nederland ook lid van de gemeenteraad. En in Nederland waren de wethouders altijd ontzettend de baas in de gemeenteraad. En op Curaçao, en op Bonaire, en op Sint Maarten waren de gedeputeerden ontzettend de baas van de eilandsraad. Toen werden de Antillen opgeheven. Antilliaanse staten verdwijnen, worden vervangen door de staten van Curaçao en de staten van Sint Maarten en de staten van Aruba, maar die waren nog langer. En die zijn gemodelleerd naar het model van de Tweede Kamer. Waarin dus de ministers juist niet in de Tweede Kamer zitten en daar tegenover staan. En je een systeem moet hebben wat dan in mooi Nederlands heet dualisme. Nou, die cultuurovergang van een situatie waarin gedeputeerden de chef waren van de eilandsraad naar ministers die tegenover een onafhankelijk parlement staan, die cultuuromslag is volgens mij nooit echt goed gemaakt. En die moest natuurlijk ook van de ene dag op de andere gemaakt worden. Bij wijze van spreken, op 9 oktober 2010 bestond de eilandsraad van Curaçao nog. En op 10 oktober 2010, ping, daar zijn de staten van Curaçao. Ja, en klopt. Die moeten dus de volgende dag in een compleet ander systeem gaan functioneren. Ja. Er is bij de opheffing van de Antillen over wel meer dingen niet zo heel goed nagedacht. Het moest allemaal met stoom en kokend water. Er moest zo verschrikkelijk veel geregeld worden. Volgens mij is hier ook gewoon niet zo heel goed over nagedacht. Over die omschakeling, die overgang. En daar zit je nog volgens. Het is vast niet het enige wat een rol speelt. Maar ik heb afgelopen jaar vaak gedacht. Volgens mij is dit gedeeltelijk het probleem. Dat klopt. Ja, dat heeft eigenlijk te maken met onderwijs. Onderwijs, denk ik. Ja. Als je een goede staatsinrichting lessen op school geeft, dan zou je dit omschakelingen hadden kunnen maken. Zeker. Ik heb een vraag hier gekregen. Ja. De oppositie die is een paar keer naar de gouverneur geweest, 1 of 2 keer dan, gouverneur geweest, en gingen klagen van, wij krijgen geen ruimte om te werken. Ja. Wij krijgen geen ruimte om. Kon de gouverneur iets hiermee doen? De gouverneur heeft 2 petten. Is orgaan van Curaçao en orgaan van het Koninkrijk. Waar we straks ook al over hadden toen het ging over die ontbinding in 2017.
als landsorgaan van Curaçao gaat de gouverneur schuil achter haar ministers. Vindt ze niks, heeft ze geen eigen opvattingen, is ze het verlengstuk tussen aanhalingstekens van de ministers. Als orgaan van het Koninkrijk is ze onafhankelijker, moet ze waarborgen dat de belangen van het Koninkrijk behartigd worden. Heeft ze tot taak om een beetje erop toe te zien dat de Curaçaose organen zich houden aan de Curaçaose constitutie. Als dat niet zo is, kan ze het in Den Haag voorleggen. Tussen die twee, wat dan van oudsher heet de twee petten van de gouverneur, zit een permanente spanning. Want ja, je kunt dat theoretisch natuurlijk netjes uit elkaar houden, maar praktisch natuurlijk niet. Je bent dezelfde persoon, je zit in jezelfde stoeltje in Forti, je hebt te maken met dezelfde ministers en hetzelfde Curaçaose parlement. En de ene keer, in je ene hoedanigheid, moet je gewoon keurig netjes alles doen wat je ministers zeggen. Beetje gechargeerd. Maar zet je andere petje op, dan moet je je stoeltje achteruit schuiven en zeggen, nou ministers, wat u mij nu voorstelt, is toch wel, nou, ik weet niet of ik dat wel kan doen. Het is heel complex hoe je dat vorm moet geven. Het vergt veel van gouverneurs. En tot nu toe zijn de gouverneurs vroeger van de Nederlandse Antillen en later ook van Curaçao er, wat mij betreft, wonderbaarlijk goed in geslaagd om dit heel behoorlijk te doen. Dus, om terugkomend op je vraag. Het is denkbaar dat als de oppositie klaagt, dat de gouverneur op een gegeven moment zegt, dit is zo fundamenteel en zo serieus, dit ga ik voorleggen aan de regering van het Koninkrijk. En dan is het weer denkbaar dat de regering van het Koninkrijk bijvoorbeeld een algemene maatregel van bestuur zou maken waarin staat, luister kabinet Ruggenaat, gaat u eens fatsoenlijk met de oppositie praten. Want dat doet u niet. Op die manier frustreert u als regering het parlementaire werk. Dat is denkbaar. Maar het is wel heel ingewikkeld. Omdat tegelijkertijd die ministers in het kabinet Ruggenaat verantwoordelijk blijven voor wat de gouverneur doet. En dus de gouverneur heeft, en ik snap dat wel, de gouverneur heeft, nou ja, gevonden, kennelijk, ik kan niet naar hoofd kijken, maar dat de bezwaren van de oppositie niet zodanig fundamenteel waren, dat ze een ingrijpen door het Koninkrijk of een klagen in Den Haag rechtvaardigden. Want dat is eigenlijk het enige wat de gouverneur kan doen, hè? De gouverneur kan aan de bel trekken. Ze kan niet zelf dingen doen. Ze kan het aan de regering van het Koninkrijk voorleggen. En vragen, zie ik dit goed? En de regering van het Koninkrijk moet het beslissen. Ja. Nou heb ik een vraag van iemand die vraagt aan de heer Hogers. Als wij eigenlijk onafhankelijk of als wij een deelgemeente van Nederland worden, krijgen we te maken met dit soort zulke taferelen? De vraag is dus of dat dan nog gebeurt. Ja, als dit nog kan gebeuren. Kijk naar Bonaire, zou ik zeggen. Of misschien nog beter, kijk naar Sint-Eustatius. Het kan allemaal, hè? Laten we zeggen, deel van Nederland worden is niet een garantie dat dit soort dingen niet meer gebeuren. Kijk, waar je mee te maken krijgt, is dat, nou heel concreet, Curaçao zou zelf veel minder te zeggen krijgen. Hè, dat is gewoon helder. Curaçao zou ongeveer dezelfde bevoegdheden krijgen die Bonaire nu heeft. Nou ja, dat is aardig, maar goed te vergelijken met een Nederlandse gemeente. Maar het is niet, het is lang niet wat het nu is. Daar staat tegenover. Ja, maar Bonaire heeft een bijzondere situatie. Maar als wij gewoon volwaardig worden. Nou, de kans dat Curaçao echt een gemeente zou worden lijkt me 0. Want dan krijg je hetzelfde probleem dat ervoor gezorgd heeft dat Bonaire, Saba en Sint-Eustatius geen gemeente geworden zijn. Dat heeft ermee te maken dat een gemeente in Nederland altijd deel is van een provincie. Ja, en er is geen provincie in de Cariben. Ja, die zou je wel kunnen oprichten. Ja, de Nederlandse Antillen toch? Ja, maar dan ben je dus terug bij waar je in 2010 was. Ja, precies. Ja, het kan wel. Het kan wel, tuurlijk, het kan allemaal. En dan worden de Nederlandse Antillen de 13e provincie van Nederland met 6 gemeentes. Ja, het is. Wat niet kan, hè. Je kunt het allemaal regelen. Kunnen we het statuut afschaffen. En dan gaat Curaçao gewoon onder de Nederlandse grondwet vallen. Dat kan. Dan ben je een groot deel van je autonomie kwijt. Daar staat tegenover dat je gewoon kiesrecht hebt voor de Tweede Kamer natuurlijk. Dan stemmen alle Curaçaoënaars gewoon voor het Nederlands parlement.
Dan gaan de Nederlandse wetten in principe ook gewoon gelden. Maar er is ook verkiezingen op Bonaire. Dat is voor de Eilandsraad, toch? Voor de Eilandsraad, ja. En ze hebben hun eigen regering wel? Ja, maar die is dus qua bevoegdheden goed te vergelijken met een Nederlandse gemeenteraad. En dus echt niet met de Staten van Curaçao. Dat is echt geen vergelijking, hoor. Bonaire gaat een beetje over de wegen en lokale belastingen en zo. En toeristenverordeningen. Het is niet niks, natuurlijk niet. Ik bedoel, de Nederlandse gemeentes hebben ook best bevoegdheden. Maar het is niet te vergelijken met de bevoegdheden die Curaçao nu als land in het Koninkrijk heeft. Dat is gewoon echt geen vergelijking. Dus breng die situatie van, ja, want u heeft net een en ander benoemd. Breng de situatie waarin hun zitten, dus Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Breng het veel trammelans met de Nederlandse regering. Of kunnen ze het wel heilen? Er is ook daar veel gedonder, hoor. Het is ander gedonder, maar het is er net zo goed. Ik bedoel, Sint-Eustatius is natuurlijk helemaal een dramatisch voorbeeld. Daar heeft Den Haag het complete eilandbestuur weggestuurd. Ja. Ja, en wat ik dan prachtig vind, de Eilandsraad wordt ontbonden, het bestuurscollege wordt naar huis gestuurd, de gezaghebber krijgt eervol ontslag, allemaal prachtig. Er komt de Nederlandse regeringscommissaris, nu de tweede al. En er worden afgelopen oktober voor de eerste verkiezingen gehouden. En wat gebeurt er? De Statianen stemmen precies dezelfde. Ja, dus kennelijk, wat de Statiaanse kiezer betreft, sloeg dit helemaal nergens op. Nee. Moet je toch eigenlijk zeggen. En heeft Nederland dat met veel bombarie daar dan het bestuur overneemt en er wel eens even voor zou zorgen dat het daar weer in orde zou komen? Nou, puinhoop. De gaten in de wegen zijn nog steeds niet gedicht. Dus, ik bedoel, in die zin, ja. Maar meneer Hogers, hoe gaan we dit in het Koninkrijk eigenlijk rechtzetten? En misschien is het handig om erbij te zetten. Wat zou Nederland anders kunnen doen om dit hele situatie te hervormen, om een gezonde koninkrijk te hebben? Ja, het is ontzettend ingewikkeld. Kijk, de moeilijkheid is een beetje dat, ik heb dat wel eens vaker gezegd, misschien heb ik het zelfs de vorige keer bij jullie in de uitzending wel gezegd, dat weet ik niet meer precies. Maar het probleem is een beetje, het statuut is, en dat is heel bewust gebeurd, is in elkaar gezet als een systeem waarin we weliswaar één koninkrijk zijn, maar verder zo min mogelijk met elkaar te maken hebben. Het koninkrijk is heel bewust zo geconstrueerd dat we eigenlijk een beetje met de rug naar elkaar toe staan. Omdat het er in 1954 om ging, zoveel mogelijk autonomie toe te kennen. Dat was het hele idee, daar ging het om. Het heeft iets van de kwadratuur van de cirkel. Suriname en de Nederlandse Antillen wilden niet onafhankelijk worden, maar ze wilden wel binnen het koninkrijk zoveel mogelijk autonomie. Nou, het statuut is een poging geweest om dat te regelen. Is dat perfect? Nee. Is het volkomen waardeloos? Ook niet. Wat mij betreft tenminste. Voor waar het toen voor bedoeld was, heeft het vrij goed gefunctioneerd. Het probleem is alleen dat nu je 60 jaar verder bent, moet je constateren, oké, Suriname is onafhankelijk geworden, de Antilliaanse eilanden niet. Sterker nog, 3 daarvan zijn nu veel nauwer met Nederland verbonden dan Nederland toen ooit voor mogelijk gehouden heeft. De kleine 3. En de andere 3 zitten weliswaar formeel in dezelfde positie als waar Suriname en de Antillen zich toen in bevonden, maar zijn nog kleiner geworden. Het wordt alsmaar kleiner. Suriname en de Antillen, zeker de Antillen van de 6, dat was nog wel wat. Maar Curaçao is er eentje en Sint Maarten is er eentje. Ja, dat is zoveel kleiner alweer dan zelfs de Antillen van de 6 was. Dat de schaal ook steeds meer een probleem wordt. En nu zit je dus met de situatie dat je eigenlijk gedwongen bent, ook doordat de wereld een hele andere wereld geworden is, natuurlijk dan in 1954. Je wordt gedwongen om eigenlijk veel intensiever met elkaar dingen te doen, terwijl het statuut daar niet voor geschreven is. Het statuut is niet in elkaar gezet voor samenwerking. Het statuut is in elkaar gezet voor zelfstandigheid. Je eigen dingen doen. En dat wringt. Dus als je nou zegt, wat zou je moeten doen om dat te verbeteren? Nou, binnen de kaders van het statuut is er best meer mogelijk dan nu gebeurt. Maar
ten gronde zou je eigenlijk overnieuw moeten beginnen en gewoon met z'n zevenen, dus Nederland en de 6 eilanden aan tafel gaan zitten en zeggen, oké, wat willen we nou echt met elkaar? Daar, Een beetje wat Van Raak en Bosman van de week ook gezegd hebben toen we afscheid namen uit de Tweede Kamer. Ik ben het op veel punten helemaal niet met die 2 kerels eens. Ik heb vaak genoeg, zeker met Bosman, ben ik vaak genoeg in debat geweest. Nou ja, de vorige keer hebben jullie nog. Dat is, maar op dit punt, wat ze hier zeggen, daar zit wel iets in. Dat we misschien een keer gewoon met de benen op tafel, met z'n zevenen zouden moeten gaan zitten. Wat willen we nou eigenlijk met dat koninkrijk in de toekomst? ja, want ik wilde u net vragen van, misschien is het wel handig om met de juiste uitleg, met de goede uitleg aan de bevolking van de 6 eilanden de werkelijkheid voor te leggen en te gaan evalueren en dan naar een referendum te gaan, zodat de bevolking echt nu voor once en altijd echt kiest wat ze willen. Kijk, dat is natuurlijk ook het probleem. Hè? Het is natuurlijk hilarisch dat de bevolking van Bonaire in 2004 gestemd heeft voor een directe band met Nederland, zonder dat de Bonaireaanse politici toen enig idee hadden of de Bonaireanen uitgelegd hebben wat dat dan was. Precies. De Raad van State heeft uiteindelijk in Den Haag moeten verzinnen hoe je dat in vredesnaam juridisch zou moeten vormgeven. Precies. Dus natuurlijk is dat zo. Alleen ga door. Maar Ja. is dit mogelijk gezien de situatie van de eilanden nu? En dan heb ik het over de eilanden, die zijn allemaal afhankelijk van Nederland nu qua geld. Nee, ja, dat is ook zo. En dat was, wat dat betreft ben je me net voor. Nederland moet voor de eilanden en ambtenaren, iedereen zorg. Het probleem is natuurlijk dat het is prachtig wat ik net zei, met z'n zevenen met de beetjes op tafel bij elkaar gaan zitten. En ik zou willen dat het kon. Alleen, de situatie is nu precies wat je zegt. In de eerste plaats heb je te maken met een economische crisis die zijn weerga niet kent op de eilanden. Het is door de coronacrisis. Dus ja, iedereen moet zijn handje ophouden in Den Haag. En jullie wonen zelf in Nederland. En ik ben ooit wel eens een keer een toespraak die ik gehouden heb voor een Antilliaans publiek over het Koninkrijk begonnen met te zeggen, je zal toch maar door Nederland gekoloniseerd zijn geweest. Hè? Dat was mijn openingszin toen. Omdat de Makamba is natuurlijk wel iemand die, we geven niet graag geld. Hè? De Nederlander houdt er niet van. Dat is een cliché, maar elk cliché heeft de kern van waarheid in zich. Lenen wel, hè? Wat zeg je? Nee, lenen wel. Niet geven, lenen wel. Ja, ook dat nog een keer. Ik wou net zeggen, de Hollander is niet ooit op een bootje gestapt om de wereld over te gaan zeilen om geld weg te geven. Hè? De bedoeling was dat er geld verdiend werd. Ik bedoel, dat is... dat is... Ja, handelsmentaliteit toch? Handelsmentaliteit. Ja. Als ik hier in Nederland, als ik hier een lezing of zo hou over het Koninkrijk of over het statuut of... Altijd, ik kan daar werkelijk om een Nederlands spreekwoord te gebruiken, de klok op gelijk zetten. Altijd staat er op een gegeven moment, dit is altijd een oudere man, van een jaar of 60. Zo'n Hollandse man, die staat dan op en die zegt dan, ja meneer Hoogers, wat ik nou wel eens zou willen weten, wat kost dat eigenlijk per jaar? Ja, klopt. Altijd. En ik antwoord dan altijd door te zeggen, wat kost Zeeland? En die vraag begrijpt zo iemand dan niet. Maar dat zeg ik dan om te illustreren dat het een idiote vraag is. Zeeland kost ook geld. God ja, daar liggen wegen. Er moeten daar gemeenteraadsleden betaald worden. De Nederlandse overheid betaalt daar uitkeringen. Dus ik neem aan dat Zeeland geld kost. Maar daar hoor je nooit een Nederlander over, want dat is gewoon Nederland. Dus Curaçao is ook gewoon het Koninkrijk. Weet je, maar dat geeft dus wel aan dat je die vraag stelt, komt omdat de meeste Nederlanders niet naar de Caribische eilanden kijken als deel van onze staat. Het zijn niet onze mensen. Het is niet ons land. En ja, dat heeft ook toch wel weer te maken met wat ik daar straks zei. Dat het statuut ook zo in elkaar gezet is. Niet voor niets spreekt het statuut van 4 landen. Hè? Meestal gebruik je de term land voor een onafhankelijk iets. Frankrijk is een land. België is een land. Ja, Curaçao is ook een land. Maar niet een onafhankelijk land. Nee, maar... wat ik al zei, het statuut is toch wel zo in elkaar gezet dat we zo min mogelijk met elkaar te maken hebben eigenlijk. En dat wreekt zich nu. Alleen, hoe je dat... Het probleem is natuurlijk ook altijd, politici aan deze kant van de oceaan en aan de andere kant van de oceaan hebben een mandaat voor 4 jaar en verder niet. Dus ze kijken in principe ook niet verder vooruit dan 4 jaar. En er is altijd wel iets te doen.
Er is altijd wel een acuut probleem dat eerst opgelost moet worden. Waardoor je altijd kunt zeggen, het is heel boeiend zo'n discussie, moeten we ook echt gaan voeren, maar we moeten nu eerst, nou, vul maar in. Nu is het de coronacrisis oplossen. Nou, en als de coronacrisis opgelost is, komt er weer een andere crisis. Dus dat gesprek komt nooit. En dat zou eigenlijk wel moeten. Maar nu is het zo dat we hebben deze situatie, maar we hebben ook een situatie van, ja, een coho, die weet je toch? Ja, en, ja, zeker. Ja, en hoe? Ja. Nou ja, dat is natuurlijk een zeer fundamentele inperking, in ieder geval voor de komende tijd, van de Curaçaose en de Sint Maartense en de Arubaanse autonomie. Je kunt het sugarcoaten, prachtig allemaal. Je kunt er een mooi verfje overheen gooien, maar dat is wat het is. Inperking van de autonomie? Ja. Omdat in wezen komen de 3 eilanden onder Haagse financiële curatele. Maar meneer Hoges, we hebben al inperking, omdat de regering heeft een gouverneur die naar Nederland kan stappen. Dus die autonomie is al een beetje ingeperkt. Ja. En nu komt ook een Haagse overzicht, dus dan wordt het meer ingeperkt. Dus wat heeft het voor nut om zo te blijven dan? Laten we vooral niet vergeten, er is ook al jarenlang het College Financieel Toezicht, hè? Ja, klopt. Ook al ik heb vorig jaar zomer ook wel gezegd, toen het over het COHO ging, dat kennelijk constateert Den Haag dat de CFT niet gewerkt heeft. Hè? Dat moet je dan na 10 jaar constateren. Nou, wat is dan het recept? Het CFT to the max. En dat heet dan het COHO. Ja, je zou kunnen zeggen, god, misschien moet je iets anders proberen. Hè, als dit recept niet werkt, dan kun je, laten we zeggen, het recept enorm gaan versterken. Maar je zou misschien ook iets anders kunnen gaan doen. Maar goed, dat is dus niet gebeurd. Er komt nog meer van hetzelfde wat mij betreft. Dus ja, nu hebben we het COHO nog een keer eroverheen. Nee, dat is waar. In die zin kun je, wat ik daar straks zei over quasi-gemeente worden, betekent veel minder autonomie. Je kunt je wel afvragen of praktisch gesproken die autonomie die het statuut toekent er eigenlijk nog wel is. Dat is wel een goede vraag, ja. Zeker met dat COHO. Dat voor, de komende, 5, 6 jaar. Daar moet je toch op zijn minst wel op rekenen. De andere kant van het verhaal is natuurlijk, zou het werken? Worden de Curaçaose overheidsfinanciën zodanig gesaneerd dat het een beetje goed gaat? Kan Curaçao er op eigen benen staan? Ja, dan krijgt Curaçao natuurlijk eindelijk de autonomie die het in feite sinds 2010 nooit gehad heeft. Zo is het ook weer, hè? Ik bedoel, als het goed gaat. Maar ik heb een vraag. Hangt het dan misschien ook af van wie in Den Haag zit? Het hangt altijd af van wie in Den Haag zit. Tuurlijk. Ik bedoel, de VVD is de afgelopen jaren verreweg de grootste partij in Nederland geworden. De VVD is niet van oudsher een vriend van de Antillen. Zo simpel is het. Nee, dat is gewoon zo. We moeten afronden. Het is 5 over ons hele uur. Ik heb een laatste vraag. Dan wil ik dat heel kort dat u erop reageert. Ziet u ooit dat er ooit mogelijkheid is dat de Judy Curaçao of Judy Aruba, Curaçaoenaar of Arubaan of wat dan ook in Nederland, of wat moet met de wet gebeuren zodat wij kunnen stemmen op het eiland? Is dat een mogelijkheid? U bedoelt dat te zeggen dat, laten we zeggen, een Curaçaoenaar op Curaçao kan stemmen voor de Tweede Kamer? Ja, nee. Dus hier in Nederland woon, dat ik hier in Nederland woon, op Curaçao kan stemmen. Nou ja, het is zo te regelen hoor. Je hoeft alleen maar het mag van het statuut. Want omdat het van het statuut mag Nederlanders buiten Nederland voor de Tweede Kamer laten stemmen. Dus Curaçao kan morgen regelen dat Curaçaoenaars die in Nederland wonen kunnen stemmen voor de Staten. Je hoeft er alleen maar de kiesverordening voor te wijzigen. Maar ja, tot nu toe willen Curaçaose politici dat niet. Nou, bedankt voor dat antwoord. Ik wou eigenlijk zeggen van of wij een andere afspraak over misschien 2 weken kan plannen. Want eigenlijk was de bedoeling dat we praten over totaal iets anders. Ja, maar weet ik. Zodat wij toch over wat we wilden eigenlijk praten, ook toch kunnen praten. Want dat is ook belangrijk in dit hele gedoe. Zeker, en ook voor de verkiezingen trouwens best nog wel weer belangrijk. Dus nee, dat vind ik goed hoor. Wanneer wil je dat, Nettie? Over 2 weken. Over 2 weken. Dus dat is dan even kijken naar de kalender. Dat is dan de 12e. Ja,
Vlak voor de verkiezingen. Remy, die heeft het al gevolgd, neem ik aan, 12 Ja. maart, dat we weer een keertje met elkaar spreken. Meneer Hogers, bedankt. Echt bedankt. Ik denk dat jij ik denk dat jij zelf niet weet wat je hebt gedaan vanavond. Mhm. Mhm. Dat is echt zo. Hartstikke bedankt. Tot een volgende keer. Nou, jullie ook ontzettend bedankt. Het is mij altijd weer een genoegen. Ik vond het de vorige keer hartstikke leuk. Ik vond het nu ook wel hartstikke leuk. Dus laten we elkaar snel weer spreken. Is Oké. goed. Dankjewel. Bon weekend. Hoi. Bom weekend. Ok, netamente bem corre passa de um par de coisas, pessoal. Beijo que nós estamos começar com o próximo programa, que está aqui 1 minuto e algo. Se não aqui 1 minuto e algo, nós temos transmissão com Suzana Camila Reumer, transmissão de partido Pencha e ela também AWE, de nossa plataforma. Amanhã com Deus que já sabe, não. Amanhã nós também tem Ronnie Cornelius. Também queda pendente. Ronnie Cornelius estão conosco amanhã, Deus que tem programa de profissional. Já domingo meinta de Holanda, met de piano que orde de Holanda, com o Jesnor de Holanda. 6 horas de meinta na show, o mestre Mirele. Membro da Tweede Kamer, a senhora Neven Osutuk, está junto com o Cíntia dentro do programa. Osutuk. Mientras tanto, quedando na orde de Holanda, meu apurado, orde de Holanda, aqui está 2 horas, não, 19, não, 14 detalhes, sorry, 14 detalhes aqui na Holanda, nós também temos. No. Nós também temos Jesnor de Mehinta, de Holanda, nós temos Neven, en de 4 de Holanda, nós temos Até aqui. Willem Engel. Que me queda pendente, Virus já domingo waarheid. o Santur está clavar-se com nós aqui na de hora que normal nós temos Ravelli, de caso aqui nós temos Willem Engel. Ando também setor de noite, Wendel Kujak, ando nossa cera, com Juliane Martina. Mas passa ali de banang, nós também cera, pero amanhã eu disse que nós vamos explicar um pouquinho mais detalhes disso aqui. E cada manhã ainda, colega Tigo Vosco tem o seu programa bem mais profundo. Santur, lá nos bisa, tchau, tchau, de outro dia.